Yo, Vaco Gamers, Lars hier en welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van Minecraft Survival, hier op Vaco Games Reloaded. En jongens, we staan ondertussen voor het gat des doods. En sterker nog, de wereld die symboliseert ook de dood die er overheen komt, want de schaduw schuift langzaam over dit gat heen. En dit gat kan of alles worden, of het kan ervoor zorgen dat ik gewoon zo meteen knijterhard dood ben en al mijn experience kwijt ben. Dat kan ook. Ik heb ondertussen daar beneden water op de bodem gedropt, dus dat betekent dat we helemaal van de build height limit naar beneden moeten kunnen springen. Precies dit gaatje door en dan eindigen we daar beneden in het water. En als dat gelukt is, dan hebben we een dingetje gedaan. Ik weet ook niet precies waarom. Ik zou ook niet weten wie deze achievement bedacht heeft. Ik weet ook niet waarom. Maar goed, hey, weet je, we gaan het gewoon proberen. Ik moet helemaal naar de build height limit bouwen. En ik heb werkelijk geen flauw idee hoe hoog dat is. Ik zou het echt niet weten. Als je het mij zou vragen, dan zou je zeggen 256. Dat zou een logisch getal zijn. Maar ik weet het niet. Ik hoop dat ik genoeg dirt bij me heb. Dat zal toch wel. Ik heb bijna 500 dirt bij me. Dat zal toch wel goed zijn. Wel even kijken trouwens naar welke kant ik eraf moet springen. Deze kant eraf, Vaco. Oké, die kant op. Beetje neus die kant. Oké, nou we gaan het gewoon proberen. We gaan het zien. Je hebt wel een leuk uitzicht hier trouwens van boven. Maar kijk hier. Dit is gewoon mijn wereld de afgelopen tijd geweest. Best wel nice. Wacht even. Kijk. Oh, daar. Wat een hoge schaduw, jongen. Kijk dan, mama. Daar ben ik. Zie je dat? Daar ben ik, mama. Yay. Uitkijken dat ik je niet vanaf laser. En dan hebben we zo meteen alles voor niks gedaan, Vaco. En die kans, deze kans krijgen we trouwens ook maar één keer. Ik ga dit niet nog een keer doen. Ik vind het echt de meest nutteloze achievement ever. We gaan het gewoon proberen. Als je het niet probeert, dan weet je zeker dat het niet lukt, hè. Ik ben trouwens altijd zo knijterbang als ik dit soort dingen doe, hè. Want er is geen enkele reden om aan te nemen dat ik nu per ongeluk op de knop naar voren druk. Maar ja, er is natuurlijk wel een kleine kans dat ik hem per ongeluk aanraak. Dus ja, als ik dat doe, dan liggen we beneden. En dan is de kans dat ik in dat gaatje terechtkom niet heel erg groot, kan ik je vertellen. Hoe hoog is dit ondertussen, jongens? We zitten bijna op 200. Hoeveel hoger kunnen we? Ik zeg 256, maar dat baseer ik echt helemaal nergens op. Zo. 210. Moet ik zo meteen ook dit torentje weer weg gaan halen, zeker. Oh my god, heb ik geen zin in. Gelukkig heb ik wel mijn scheurbootap bij me. Kijk maar, we kunnen niet eens meer zo ver renderen. Zo ver is dat we kijken ondertussen. Allejemig. Moet je nagaan als je nu je render distance op 888 blokken had gezet. Moet je nagaan hoe ver je dan had kunnen kijken. We zijn er wel bijna, denk ik hoor. Oh, mijn blokken zijn gewoon op. Dat is het hele probleem. 56 en door. Ik kan de vloer niet eens meer zien. Zo ver als dat het hier is. Oké, nog een paar blokken. Oh, jemig. Dan zien we helemaal niks meer. Maar steeds linker. Het enige wat we nog kunnen zien is onze vuurtoren en mijn kerk. Uh-oh. Jongens. Nog even en ik zie helemaal niks meer. Ik moet wel het gat kunnen zien, hè. 300 zitten we ondertussen op. Oh, please. Ga me niet vertellen dat ik te weinig blokken bij me heb om helemaal naar beneden, om helemaal naar boven te bouwen. Want ik... Oh, oké. Height limit voor building is 319. Oké, wat een vreemd getal. Maar het zal... Kijk, daar is die kerk. Die kunnen we nog net zien. Of het puntje van de vuurtoren. Dat betekent dat ik deze kant eraf moet springen. Mama, ik heb hoogtevrees. Ik heb echt geen idee hoe diep dit is. Oké, we gaan eens een strijder. Want ik ben een echte strijder. En een echte strijder die durft gewoon dingen. Hé, jongens. Als me dit lukt, dan smashen jullie met z'n allen een like. Zullen we dat dan spreken? Want het is of dit, of ik ben zo meteen 29 levels kwijt. En jullie lachen me allemaal uit. We gaan het gewoon proberen. 3, precies het midden staan. 2, 1. Leroy Jenkins. Oké, daar gaat hij. Oh my god. Gat. Waarom geen achievement? Hey, wat is dit nou? Wat is dit nou weer? Ik heb een snappotverdorie een achievement verdiend. Wat is dit nou weer voor flauwigheid, mensen? Waarom kreeg ik die niet? Ik heb het zo goed gedaan, hè? Free for all from the top of the world to the bottom of the world and survive. Dat heb ik toch gedaan? Is dit not the bottom of the world? Kan ik misschien nog een stukje verder naar beneden? Ah, hier was het dieper. Ah ja. Ja, natuurlijk. Ja joh. Tuurlijk. Oké, nou wacht even hoor.
Niet kijken. Niet doen. Hoppatee, zo. Zo, hoppakee. Ik vind dit oneerlijk. Dat zeiden ze er niet bij. Wacht, dan doen we eventjes zo. Zeggen we dit helemaal dicht. Zo, hoppakee. Doen we het gewoon lekker nog een keer. Kan mij het schelen. Ik ga niet weer aan mezelf naar boven lopen bouwen. Ik ben een lijpe loetje niet. Dit is toch oneerlijk, jongens. Zeg nou zelf, wacht. Heb ik nou dat water eentje beneden gedaan of niet? Dit is toch oneerlijk. Ik deed vet cool. Ik ging in dat water, jongen. Ik maakte een splash als een... Als een koe die een bommetje doet. Hoppakee, kan ik nog verder naar beneden? Nee, dat is bedrock. Oh, water is weg. Not verdorie. Water. Water bucket. Je zoekt het allemaal maar uit, jongens. Noem het cheaten. Noem het hoe je het hebben wil. Maar ik ga dit niet nog 36 keer herhalen. Echt. Never. Nooit niet. Dat is toch oneerlijk. Vinden jullie dit eerlijk? Ik vind dit niet eerlijk. Hoppakee. En als de wereld niet eerlijk is tegen mij, dan ben ik niet eerlijk tegen de wereld. Noem me gemeen. Noem me een cheater. Maar ik vind het volledig rechtvaardig. Let op, hoppakee. Ik zou partij mijn best doen. Maar, ha, weet je wat we doen? We doen het gewoon lekker nog een keer. Want op zich was het niet moeilijk. Je moet gewoon proberen om tegen deze dirt stapel aan te blijven knuffelen. Dat is wat je moet doen. Je moet gewoon deze dirt toren blijven knuffelen. Dan kan er eigenlijk niet zoveel misgaan. Tenzij je dus per ongeluk weer op een knopje drukt waar je helemaal niet op moet drukken. Dus ik moet wel van het knopje afblijven. En ik moet goed kijken van welke kant ik aan moet komen vliegen. Anders gaat het alsnog mis. Let op, we zijn bijna boven. Huppatep, daar is de bovenkant. Zo, hoppakee, dan gaan we er bovenop staan. Zo, dan zeggen we game mode survival. Want we zijn wel eerlijk natuurlijk. Als ik dood ga, dan ben ik ook gewoon echt dood. En dan is mijn eigen domme schuld. Oké, nog een keer proberen. 3, 2, 1. Leroy Jenkins. En als het nou weer niet lukt, dan ben ik echt heel boos. Dan ben ik echt heel chagrijnig. Nee. Oh, waarom moest je nou weer aan dat knopje zitten, Wakko? Blijf gewoon met je dikke vingers van dat knopje af. Het is helemaal niet ingewikkeld. 7 levels hebben we over. Nou. Oké, vooruit. I'll take it. Die en die. Ach, jeebertje. Weet je wat? Het kan mij toch schelen. Kan mij het ook schelen. Hoppakee, het is toch bijna het einde van de wereld. Kan mij het bommen. We gaan het gewoon nog een keer proberen. En deze keer blijf ik van mijn vingers van de knopjes af. Ik ga gewoon recht springen. En dan laat ik mezelf helemaal naar beneden vallen zonder ook maar één knopje aan te raken. Het enige wat ik kan doen is met mijn hand een beetje de muis bewegen. Dat moet ik het trouwens ook niet doen, want kijk, daar ga ik ook mee lopen sturen. Ik moet gewoon springen en van de dingen afblijven. Dat is wat ik moet doen. En als dat niet werkt, als ik daar weer dood ben, ja, dan is het ook echt gewoon mijn eigen domme schuld, hoor. Maar ja, dat was het eigenlijk de eerste keer ook al. Want ik moet gewoon met mijn vingers van die knopjes afblijven. Woep. Hoge toren zeg. Oké, nog een keer. Nou. We moeten hier in het midden staan. Ja? Oké, let op. Dan zeggen we game mode survival. Ja. Oké, weet je wat we doen? We gaan met een lampje. Waarom ook niet? Ik ben het licht van de duisternis, zeg maar. Als het nu lukt, jongens, och, dan doe ik dit ook never, ever nooit meer. 3, 2, 1, go. Oké, afblijven, Vaco. Met je vingers van alle knopjes. Niet meer doen, gat. 3, 2, 1. Advancement, mate. Oké. Nou, hey, je kan zeggen, is niet helemaal eerlijk. Maar je kan ook zeggen, goed gedaan, Vaco. Ik geef jou een schouderklopje. Dat kan je ook doen. En als je mij een schouderklopje wil geven... Dan mag je natuurlijk gewoon even lekker een like achterlaten, hè. Dat is hoe het werkt. Ga ik mezelf nou weer helemaal terug naar boven bouwen? Jazeker, want ik heb heel veel dirt. En dus in één keer meteen dat gat dicht. Kijk, let op. Let op, dat doen we gewoon zo. Hop. Dan is meteen dat gaatje dicht. Hoeven we dat ook niet meer te fixen. Want jullie kennen me, hè. Als er gaatjes zijn, dan moet ik ze dichtmaken. Gaatjes zijn er immers om opgevuld te worden. Hoppatee. Als er een gaatje is... Dan maak de vacuüm dicht. Daar ben ik goed in. En lekker vullen die gaatjes met bruine zooi. Daar ben ik goed in. Er is trouwens wel een joekel van een grot daar beneden. Misschien interessant om daar ooit eens een keertje naar die end te zoeken. Of niet die end. God, hoe heet het nou weer? Niet die end. Deep Dark. Misschien zit er wel een Deep Dark daar. Je weet het niet, hè. Kan zomaar in één keer dat daar beneden een Deep Dark zit. Dat ik hem gewoon totaal niet gezien heb. Dat kan natuurlijk. Het is wel donker hier trouwens. Wacht eventjes.
Brrr. Oh, wacht, het moet helemaal niet daar. Het moet daar. Zo, hop. Kijk, licht. Hè, hè. Kunnen we tenminste... Zag ik nou wat ik zag? Knatter, wil gravel, jongen. Ik had het hier ook allemaal vandaan kunnen halen. In plaats van 100.000 miljoen miljard blokken verder bij die meadow. Hè? Had ook gekund. Maar ja, ik was weer eigenwijs, hè. Klinkt wel een beetje als de Vaco. Zo, 1, 2, 3. Weg met die dingen. En ja, die toren. Hè? Die toren, wat gaan we daar dan weer mee doen? Ik vind wel dat die weg moet. Maar ik heb ook geen zin om mezelf nog eens een keertje 300 blokken naar boven te bouwen. Vooral omdat ik totaal geen dirt daarvoor heb. Ja. Ja, wat gaan we daar dan weer eens even mee doen? Hè? Ik denk... Let op, hè. Let op. Let op. Zoek het even lekker uit, wereld. Ik ga niet weer mezelf 300 blokjes naar boven bouwen in de volgende aflevering. Om dan vervolgens dat torentje weg te halen. Dat gaan we niet doen. Want anders gaan mensen zeggen van... Ja, Paco, je bent gewoon 3 afleveringen bezig met dirt torentjes. Ja, dat snap ik. Maar ja, als ik alles legit zou doen... Dan schiet het natuurlijk niet op, hè. Dan blijf ik hier 100 dagen mee bezig. En het was alleen maar bedoeld als nutteloze aflevering. Nou, hey, dat is ondertussen toch wel gelukt, zou je zeggen. Ik vind dit een van de meest nutteloze afleveringen tot nu toe. Kan er niks aan doen. Maar ach, hè? Het moet af en toe ook wel eens een keertje. Want anders heb ik je advancement nooit. Let op. Wacht, voor mij kan het zelfs beter. Efficiency 4. Dat kan beter zelfs gewoon in survival mode. Game mode. Let op. Dan gaat het zo sneller. Oké, zo komen we er vanzelf. Hé, jongelui, ik ga mezelf naar beneden hakken. Dat is wat ik ga doen. Ik hoop dat jullie er morgen weer bij zijn bij de volgende aflevering van Minecraft Survival. Abonneer natuurlijk op Vaker Games Reloaded als je dat nog niet gedaan hebt. We zitten trouwens ondertussen bijna bij aflevering 300. En ik denk dat ik in aflevering 300 voorbereidingen ga treffen voor die end battle. Weet je wel, voor de battle met die Ender Dragon. Lijkt me leuk als jullie er ook weer bij zijn. Duurt nog een paar dagen, maar ondertussen... Laat je tips vooral achter. Laat vooral weten wat ik allemaal moet doen om die maffe Ender Dragon maat van me te gaan verslaan. En ja, wie weet, lukt het ons dan wel over een aflevering of wat. Voor nu, bedankt voor het kijken, bedankt voor het liken. Abonneren op Vaker Games Reloaded natuurlijk. En tot morgen. Mazzel!